Goedenavond en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is stedelid Hetty Jansen van de Partij van de Arbeid. Mat die partij nou wol of net mooi in het nieuwe kabinet? Het verlies van de Partij van de Arbeid bij de Kamerverkiezing in maart weer historisch. Jochen zitten in de Tweede Kamer. Zo leeg wie de Sociaaldemocraten nog nooit kwam. Een afstraffing van de deelname aan het kabinet met de VVD, zo wie het oordeel. Dus meidwaan onder een nieuwe regering met de VVD is er net bij. Maar hoe lang hoorde je dat vol als je zag dat de formatie hoe alle boegen misleert? Vregen het landsbelang zo starig gewoon net dat de Partij van de Arbeid in elk geval mij praat. Nou, we vregen dan Hetty Jansen, welkom in het Politbureau. Je bent stedelid voor de Partij van de Arbeid. De vraag is eigenlijk heel simpel, maar de Partij van de Arbeid meidwaan in een nieuw kabinet? Ik denk in principe niet, maar en zeker niet met dit motorblok van CDA, VVD en D66... om daar als vierde partij bij aan te sluiten. En dat is tot nu toe de beweging geweest in de kabinetsformatie. Maar die een van die drie partijen afvallen, van die drie die je nemen, het motorblok? Ja, het motorblok moet in ieder geval niet overheersend zijn in het nieuwe kabinet... met daar één progressieve linkse partij erbij, de Partij van de Arbeid... die dan onherkenbaar zal zijn in het kabinet. Maar je is dus in principe net. Wanneer zou het in principe wol kennen voor jou? Ja, ik denk, kijk, het gaat natuurlijk over belangrijke punten van ons die boven tafel moeten kunnen blijven. En het profileren. Je moet jezelf kunnen laten zien in een kabinet. Dus de verhouding progressief links en conservatief rechts, ja, die moet veel gunstiger liggen dan bij dit motorblok. Maar je zoons is kennen dat motorblok van VVD, CDA, D66 het het bezocht naar GroenLinks. Net slagen. Migratie wie het grote probleem. ChristenUnie ken ik net, want D66 wil dat net. Ja, dan kom je als PvdA toch wel in beeld. En dan kan je wat eerstje. Ja, nee, dat denk ik. Maar je kunt niet genoeg eisen. Ik geloof daar helemaal niks van dat CDA, VVD... CDA is ongelooflijk in deze kabinetsformatie. Heeft zich laten zien als een rechtse partij. Zelfs op GroenLinks afgeknapt als het gaat over de klimaatproblematiek. Tenminste, voor zover ik het begrepen heb uit de pers. Ja, ik denk dat PvdA daar niks te zoeken heeft. In die constellatie moeten we dat denk ik niet doen. Maar zou het CDA dan uit dat motorblok matten en zou dat dan wel succes hebben kennen, denk je? Of je moet het groter maken. Je moet met meer partijen dan 4. Maar dat vind ik wel heel erg ingewikkeld, want de SP wil net maar de VVD. Wat voor opties binnen er eigenlijk? Nou ja, we hebben nu Cenk Willink als informateur. Ja, je glundert er haast bij. Dat is een partij dan ook natuurlijk. Nou ja, het is in ieder geval iemand die de progressieve, de linkse politiek verstaat. Die het begrijpt. En die, ik weet het niet, want ik zit er heel ver vandaan. Maar ik neem aan dat men ook gekozen heeft voor een dergelijke informateur. Hoewel het natuurlijk een minister van Staat is, dus ook heel erg onafhankelijk is. Maar ik denk als er meer linkse partijen zouden aansluiten, die ook met elkaar een blok zouden kunnen vormen, die dan ook binnen zo'n coalitie de samenwerking kunnen vinden, dat zou voor mij nog een optie zijn waarin de PvdA een rol zou kunnen spelen. Je collega stedelid Teretse van der Honing van GroenLinks, die twitterde dat die zei D66, SP, PvdA, GroenLinks en een VVD. Dat zou dan een progressief kabinet worden kennen. Dus zelf helemaal niet reëel, want de VVD die zal dat nooit willen. Nee, de SP ook niet, denk ik. Dus eigenlijk, dat lijkt me niet een reële optie. Dus eigenlijk ben je waarom? Maar de ingrediënten van het motorblok, die drie partijen, VVD, CDA, D66. En dan moet er een vierde partij bij. PVV is net reëel. Kan het zo wezen dat je hem hard to get spelen, zo lang mogelijk zitten we toch het net en uiteindelijk in landsbelang zitten, nou vooruit. We pakken wat sociaal-democratische punten en dan doen we het toch? Ik denk dat je met GroenLinks afspraken zou moeten maken om er samen eventueel aan mee te doen. En dan met elkaar bespreken welke punten willen wij boven tafel hebben. Dan gaat het natuurlijk over de energietransitie. Geen gas boren meer daar waar op dit moment ook weer initiatieven zijn. Geen gas meer boren. Goede banen, vaste banen. Het gaat om minder marktwerking in de zorg. Daar zal D66 grote problemen mee hebben. Maar dat zouden we toch zeker moeten kunnen bewerkstelligen. Ja. En ik denk het kinderpardon is natuurlijk voor ons in de aanloop naar het einde van het vorige kabinet een belangrijk punt. Ja, dat Joje Hut van maken hebben natuurlijk. Ja. Maar migratie, dat weer toch een punt met GroenLinks. Tjen weer.
Daar kon ze net eens worden, Malkoor, op punt migratie. Je zit er toch een beetje op hetzelfde Ja, vlak? dus dat zal zeker. Dat wordt hem dan niet maar net. ik denk als je dan met GroenLinks en Partij van de Arbeid samen in die besprekingen zit, dat er misschien meer te bereiken valt dan GroenLinks alleen. Ten slotte hebben we ook nog weer 9 zetels dan. Hè. Het is niet veel. Ja, je bent net een hele lietse partij, wel decimeerd. Ja. Zeg maar, toch, ik Ja. zeg eerlijk maar ik wezen. Ontnota staat Asscher, je een partijleider van we willen net maar van onder een nieuw kabinet. Daarmee liet je eigenlijk al die PvdA-stemmers in de steek. Daar binnen toch iets van 600.000. Ja, nee, daar kijk ik dus echt anders tegenaan. Ik denk dat wij in de vorige kabinetsperiode onze kiezers op enig moment in de steek hebben gelaten. In ieder geval kwijtgeraakt zijn. En ik denk dus dat je zou moeten kijken wat onze oorspronkelijke kiezersgroep van ons verwacht. Ik vind ook dat je moet kijken wat onze leden van ons verwachten. Ja, maar de leden en de kiezers zijn heel erg verdeeld. Hè. De helft van de Mat Maai praten we, toch mijn partij, de Partij van de Arbeid. Er wordt de helft van dat Mat net. Dus Ja. er is wel een hoop twijfel binnen de partij. Zelfs binnen de voormalige kopstukken. Een vermeend, niet meer te zien. Maar volgens mij moeten we niet te veel naar die voormalige kopstukken kijken. Als ik kijk naar de Nou, afgelopen... zo naar de kiezers. En die zeggen ik voor de helft van de Mat Maai praten we toch, de Nee. Partij van de Arbeid. Als je kijkt naar de laatste 2 congressen van de Partij van de Arbeid, daar zitten de actieve leden, daar ben ik zelf ook geweest. Daar was een grote meerderheid tegen deelname aan een kabinet met de VVD, een nieuw kabinet met de VVD. En er moet dus heel wat gebeuren, wil Asscher dat congres weer overtuigen. Maar daar kan wel een goed verhaal bij zijn, maar er moet heel wat gebeuren voor dat congres Dan overtuigen. maar liever een plakje in de marge als de vierde oppositiepartij maar niet gaan zitten. Wat Ja. bedenk je dan? Hè? Want die cijfers die de Erik krijgt nemen, die kom ik van één vandaag. Die had het Joert gepubliceerd. Dat ongeveer de helft van de PvdA-leden en kiezers zeggen, gaan alsjeblieft wel in onderhandelingen. En dat vooral de dogmatici binnen de partij zeggen van nou, we gaan lekker die oppositie. Ja, maar ik denk dat het een verschil is of je zegt, ga ik in de onderhandelingen? Ik vind ook wel dat er onderhandeld kan worden. Alleen, ik vind wel dat je dan goed in de gaten moet houden waarom wij die verkiezingen verloren hebben. En dat was omdat wij uiteindelijk in dat VVD-PvdA-kabinet te weinig, naar het oordeel van de kiezers, hebben klaargekregen voor onze kiezers. Dus denk maar bij Sjenlitten dat je leren van de vorige formatie, die laat het vorige kabinet Rutte, die fouten nou net formatie, zorg je dat je inderdaad je sociaal-democratische kleur in het nieuwe regeerakkoord krijgt en klaar Ja. is Kees? Nou, als het zo gemakkelijk zou zijn, maar dat is natuurlijk niet zo gemakkelijk. Want als je ziet, de afstand met het CDA, met hun verkiezingsprogramma, is enorm groot. En daarom denk ik dat je Dat met... biedt de kansen, zoals je steeds kennen. Ja, dat klopt. Maar de vorige kabinet, of het Joerdijske kabinet nog steeds, daar kon je hem net duidelijk maken welke punten je hem binnensleept hebt. VVD, hier de geen les van, je wel. Daardoor ben je hem heel het meest kwijt trekken. Ja. Dan kan je zeggen van we gaan die oppositie in, maar dan krijg je misschien die meest nooit weer waarom. Je kan ik zeggen van nou, mooi, de liedse partij die we nou binnen, pakken we zo volle mogelijk punten, want ze hebben nodig. En dan kan je misschien in de volgende verkiezing wel weer Dat zou kunnen, maar ook in de oppositie kan je laten horen. Ik kan een vierde partij binnen. Is het dan even GroenLinks is begin toch van vanuit de oppositie groot gegroeid. Jawel, maar Het CDA is die ben vanuit de nooit goed oppositie west, hè? teruggekomen. Je bent enorm lidsworden. Ja. In de oppositiepartij, als vierde oppositiepartij, is het misschien wel het begin van de eind. Nee, ik zelf geloof heel erg in meer samenwerking op links. Want ik denk dat de versnippering op links te groot is. En dat kan zowel binnen een samenwerking binnen een coalitie als binnen de oppositie. Het zou jammer zijn als links nog langer versnipperd blijft. Want de verkiezing ik net slagen om die partijen Nee. bij elkaar te krijgen. Nee. Dus je moet me afvragen dat na de verkiezingen nog slagen. Ja, nou ja, dat is natuurlijk een groot verschil of je iets probeert voor de verkiezingen of na de verkiezingen. En voor de kabinetsformatie of na de kabinetsformatie. Ja. Het zijn natuurlijk wel markeringspunten. Wat is jouw advies nou aan Cenk Willink, de nieuwe informateur? Hokker formaties hoe hij onderzoekt iemand? Ik denk dat Cenk Willink wat mij betreft zou moeten onderzoeken wat een linkse samenwerking kan opleveren voor deze Welke kabinetsformatie. partijen praten we dan over? En dan praten we wat mij betreft over SP, GroenLinks, Partij van de Arbeid en mogelijk D66. Dan heb je nog geen meerderheid. Heb je? Nee, Dan maakt er nog wel wat bij. zeker, zeker. Maar als je daar begint... We praten nu steeds vanuit dat rechtse motorblok. Nou, dat heeft niks opgeleverd. Maar links minderheidskabinet zou wat jou betreft een optie wijzen kennen. Nee, ik denk dat je dan zou moeten kijken welke partij daarbij moet kunnen. Maar dan begin je te praten Ja. vanuit een linksmotorblok. En als dat er net in zit, en dat motorblok van CDA, VVD en D66 bloot intact, GroenLinks wil net, ChristenUnie wil net, Jim wil uiteindelijk net, dan een minderheidskabinet. Dan een minderheidskabinet, ja. Okay. Nou, laten we eens even zien hoe het uw cartoonist Gerco van Beek naar dit onderwerp zo net en de tekening maken heeft.
een vrouwelijke politica die je neergezet hebt. Maar een snufke PvdA. Ja, dus. Snufke PvdA. Ja. Ja. Goed, Hetty Jansen, dikke dank voor je komst naar het Politbureau. En in het belang van dit programma en voor Friesland willen we graag dat je nog even een skofje bleeuwen. Ja. Het Politbureau is het takkenmuike weer. Bedankt voor het zien en graag ontdaan.